In 2023 bestond de SUNIJ, de afkorting voor de Sneltram Utrecht-Nieuwegein-IJsselstein, 40 jaar. Dit was voor de Historische Kring Nieuwegein een goed moment om er een tentoonstelling aan te wijden met de titel Nieuwegein, centrum van vervoer, 40 jaar Sneltram. De Historische Kring had goed zijn best gedaan om zoveel mogelijk originele attributen te verzamelen van de Sneltram. Van die Voortveens.tv ging een kijkje nemen en we wisselen af met beelden van de SUNIJ.